leuk je weer kijken en deze week is op Fem dus de What's in my puntje puntje back week. En dat houdt in dat we allemaal van Fem een video maken deze week waarin we laten zien wat in onze tas zit. En om het toch een beetje leuk te houden, heeft iedereen zeg maar een eigen thema. Zo had Sharon bijvoorbeeld gisteren de video met What's in my beach back, want zij zit nu gewoon in Spanje. Oh, ik ben zo jaloers. Maar nou ja, vandaag heb ik dus een What's in my school back video en ik ben de enige van Fem die nog op de middelbare school zit, dus we dachten van, hey, is dat niet iets leuks voor Jamie? Ja, ik ga vandaag laten zien wat er in mijn schooltas zit. En dit is mijn schooltas en wie mij al iets langer volgt, weet dat ik echt een hele goede band heb met mijn Vlieger en Van Damme tas. Hij is van zwart leer, ik heb hier een gewoon handvat. En dan heb ik hier nog een dunne handvat die ik ook op mijn schouder doe. Officieel was deze in echt veel dikker toen ik hem kocht. Die was ik kwijtgeraakt, dus ik had hem opnieuw gekocht. En normaal was hij denk ik echt wel zo dik. Maar de nieuwe die ik binnenkreeg was dit. En ik had hem op internet gekocht. Op de website van Vlieger en Van Damme. En toen kwam dit binnen. In de brievenbus. En ik had echt iets van... Ja, ik dacht dat hij iets dikker was. Maar oké. Okay. Dus hier een pistool, een neppe. Ik mag hem trouwens, ja... Ik durf hem niet mee te nemen naar de douane. Dat vind ik wel een beetje eng. Binnenkort ben ik een dagje naar Londen en dan durf ik hem echt niet mee te nemen. Ik heb het ook een keer getweet naar Vlieger en Van Damme. Van, hey, kan ik hem meenemen naar Londen? En toen zei ze van, nee, kan je beter niet doen. Het eerste wat ik hier aantref zijn mijn Engels boeken. Nou, dit zijn de enige boeken nu in mijn tas. De rest zit in mijn locker op school, want ja, ik hou niet zo van sjouwen en ik hoef alleen Engels te leren. Voor de rest heb ik geen huiswerk. Dit is mijn werk. Nee, dit is mijn tekstboek en dit is mijn werkboek. Mijn schrift. Ja, dit is mijn schrift. Oh, hij zit nog niet goed. Ha, zo. Hij is van de HEMA, gewoon een zwart-blanke schrift. Ik hou er juist al van om gewoon een beetje, ja, simpele school-items te hebben. Ik hoef niet van alles van, hé, hey, kleurtje hier, kleurtje daar. Ik heb hier meerdere vakken in. Dus heb ik hier eco, natuurkunde. Ja, gewoon door die tabbladen heb ik meerdere vakken. Want ik ken mezelf, ik vergeet schriften best wel vaak. En hier heb ik gewoon heel veel schriften in één in. En dit schrift vergeet ik bijna nooit. Dus ik vind het gewoon een makkelijke manier om te werken. Mijn broodtrommel. En ik ben er heel erg blij mee. Heel veel mensen vinden het toch heel erg stom dat ik een broodtrommel heb. En nou ja, maakt mij niet uit. Er staat Jay Lunch op. En hij is van de Urban Outfitters. Je hebt hem ook bij de New Look volgens mij. Bij de Urban Outfitters heb je hem ook in het geel. En hier heb je dus Jay Lunch. En als je dat weghaalt, staat er Yum. Ik vind hem heel erg leuk. Hij is ook ideaal, want ik heb altijd naar school 4 boterhammen mee. En, oeh, hij is een beetje vies. 4 boterhammen past echt precies zo. 1, 2, 3, 4. En ik heb vaak sojamelk mee, deze is leeg. En die past er dan perfect onder. En dan heb je hier 4 boterhammen. Past echt precies. Dat vind ik gewoon heel erg leuk. Ook gewoon een zwarte simpele etui. Ja, ik zei gewoon dat ik van de simpele dingen hou. En zoals je ziet, zit er niet heel erg veel in. Ik hou er heel erg van als er heel weinig spullen in mijn tas zitten. Of nee, in mijn etui zitten bedoel ik. Kijk, ik heb altijd het dik om precies dezelfde pennen te winnen. Kijk, nu zit er maar één in. Deze van de HEMA. Die heeft volgens mij echt bijna heel Nederland. Het is heel erg goedkoop. Maar ja, ik vind het fijn. Ik haat het als je allemaal 10 soorten verschillende pennen hebt en zo. Ook met potloden. Dat moet ik echt een keer gaan opruimen. Flesje Spa rood. Rekenmachine. Dit is zo goed om dingen op te schrijven die je niet moet vergeten. Op momenten waarop je dat soms nodig hebt. Laat ik het zo verwoorden. Deo van Dove de Invisible Dry. Oortjes. Die zijn helemaal in de knoop. Dat herkennen we denk ik wel. First World Problems. Mijn agenda waarop staat, I will always make time for you. En dat vind ik wel heel erg leuk. En kijk, dit is heel erg leuk. Hij heeft hier een zipzakje. Kijk. Dus ik kan er eigenlijk al mijn pen in doen. Vaak zit er een pen in, nu niet. Maar dan heb ik altijd een pen bij mijn agenda. Dat is wel handig. Samenvattingsschriftje, dat vind ik handig als ik bijvoorbeeld een uur uitval en ook in dat uur gaan leren of zo. En hier staan er gewoon mijn samenvattingen in van sommige vakjes van geschiedenis. Ja, dat soort dingen. Kijk, dat vind ik altijd heel erg leuk. Dan heb ik van die ezelsbruggetjes, want met geschiedenis heb ik dat heel vaak. Dat ik bijvoorbeeld de grote 3, Churchill, Roosevelt en Stalin moet onthouden. En teken ik Churchill, dat is de president van Engeland destijds, met een Engelse vlag. En Roosevelt, die was van Amerika, dus teken ik een hamburger. Maar ja,
is misschien echt heel erg stereotyp. En misschien niet heel goed om te tekenen. Want het is gelijk iemand in een hokje duwen, weet je wel. Maar ik dacht van, hé, op die manier onthoud ik het wel makkelijk. Want dan zie ik al een proefwerk is van, welke drie mannetjes draagt de kurk? Oh ja, de een met de Engelse vlag. Die een met een hamburger, Amerika. Oh, en staan is het mannetje dat boos kijkt. Met vlag en dan daar het teken van Sovjet-Unie. Een zonnebril, deze van Conquest Fashion. Niet heel erg handig, want het regent nu buiten. Maar oké. Mijn BB-poeder is kapot gegaan. Dit is dus de dop van een kapotte BB-poeder van Gush. De BB-powder is trouwens een heel fijn product. Aanrader. Die gooi ik gelijk weg. Oh, we hebben nog twee pennen en een potlood. Die doe ik gelijk in mijn etui. Een hele mooie lipgloss van Kim Kardashian product. Van een Kardashian product, ja. Die is de Omni Stick. Een hele mooie. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Voor de rest heb ik hier nog een lipstick van MAC. Pink Plate. Die is al behoorlijk op. Het is echt, ja, echt mijn signature lipstick. Ik heb het nu trouwens niet op. Ik heb nu Carlin van Smashbooks op. Ook een hele mooie kleur. Wel een lipgloss. OV-kaart. Oh, mijn lokkerpas. Maar ik laat de voorkant niet zien, want er staat heel goed mijn school. En ja, dat snappen jullie wel, dat dat privacy is. Een kleding dingetje van de lookbookstore. Een hele leuke webshop. Maar op school kwam ik er dus nog achter dat dit labeltje in mijn kleren zat. Een portemonnee. Een zwartje met glitters. Vind ik wel heel erg pretty. Bij Van Modern Must-haves. En daarin zit een treinkaartje. Van Den Haag naar Amsterdam. Die moet ik nog even weg. Kortingspas van de New Look heb ik hier. Ik heb nog kortingsbonnen van de Invito erin zitten. Een nieuw paar schoenen. Nog een treinkaartje. Oh, ik heb veel te veel treinkaartjes erin. Moet ik echt een keer gaan weggooien. En nog wat klein geld. Ja, zet. En als laatste een spiegeltje. Ja, dit is een spiegeltje. Kijk, hoe schattig. Hoe leuk is dit? Dit is een aardbei. Oeh. Ja, en dat is eigenlijk het laatste in mijn tas. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om een keer te zien wat er in mijn schooltas zit. Morgen laat Manon zien wat er in haar tas zit. Welke tas het wordt, ga ik nog niet zeggen. Dat is een verrassing. Dus kom morgen even terug op het kanaal van Fem om dat te zien. Vergeet dan ook nog te abonneren op Fem. En dan zie ik jullie volgende week weer. Doei! Nou, ik ben echt verliefd op deze tas. Ik heb hem een jaar geleden gekocht bij Brandy Melville.